aan de leiding staat Colita Z en Harald Bosse voor Frankrijk, gevolgd door Nina Fagerström voor Finland met Notaris. Maar Gregory Wattelet nu op de derde plaats. We zijn bij 140, de nummer 140, en dat is LC Riviere rouge, een bruin van Linter de Hayette, maar College Chapel. Bred by horse farm, Steve Cohen. Also owners of this Riviere rouge. The rider is for Luxembourg, Nicolas Mignon.